Hallo, welkom bij het videokanaal van Cropland. Ik ben Wessel en ik ben een data scientist bij Cropland. In deze video ga ik jullie tonen hoe je met Shiny en R een webapplicatie kan maken. Hier in onze browser zien we een voorbeeld van hoe de applicatie eruit ziet. We zien van boven de titel van de applicatie, Stock Prices, en daaronder zien we een sidebar met twee inputs, een date input en een company input. Met de date kunnen we gaan kiezen welke data voor welke tijdsperiode we willen visualiseren op de grafiek. En met de bedrijf input kunnen we kiezen voor welk bedrijf we de aandelen willen bekijken. Ter voorbeeld zal ik even onze date range aanpassen. Ik kies hiervoor tot 11 augustus 2021 en dan zien we dat de grafiek automatisch geüpdate wordt. Hetzelfde als ik een ander bedrijf kies. Dus ik wissel nu van Tesla naar Apple. En nu zien we de aandeelprijzen van Apple. Nu ga ik jullie tonen hoe je deze applicatie kan maken in R. Eerst gaan we onze pakketten inladen. Het belangrijkste pakket dat we nodig hebben is Shiny. Dit is het framework dat we gebruiken om de applicatie te maken. Vervolgens laden we het pakket Plotly in, dat we gebruiken voor de grafiek, het pakket dplyr voor de data te verwerken en het pakket readr om de data in te lezen. De eerste stap is dan het inlezen van de data. We gebruiken daarvoor de readCSV-functie en we geven deze als argument de naam van de file mee. En we stoppen deze in het object df. Vervolgens hebben we een UI en een server nodig. Dit zijn de twee grote componenten van een webapplicatie. Eerst gaan we de UI definiëren. We gebruiken voor de UI een fluid page. Een fluid page zorgt ervoor dat alle elementen op het scherm de volledige breedte innemen. Het eerste element dat we in onze fluid page stoppen is een title panel. Daarin geven we mee wat de titel is van onze applicatie, Stock Prices. Vervolgens kiezen we voor een sidebar layout. Twee onderdelen van een sidebar layout zijn de sidebar panel en de main panel. In onze sidebar panel geven we mee hoe breed we deze willen maken en vervolgens geven we onze twee Shiny inputs mee. De eerste is de date range input. Die krijgt als argumenten de ID range, een label date, een min-max en een start en einde. De min en max zijn de minimum en maximum datum uit ons dataframe waarop dat we de gebruiker willen kunnen laten filteren. Hetzelfde voor de start en einde, maar dat zijn de default waarden die gebruikt worden in de applicatie. Onze tweede input geven we als ID company en geven we deze ook een label company. En vervolgens kiezen we welke opties dat de gebruiker heeft om tussen te kiezen. In dit geval is dat Amazon, Tesla, Microsoft en Apple. We geven ook een default waarde mee en dat is hier Tesla. Vervolgens gaan we naar de main panel en daarin stoppen we onze Plotly output, onze grafiek. Die geven we een ID plot en die hoogte stellen we in op 800 pixels. Dan is onze UI klaar en kunnen we gaan naar de server. De server is een functie met als argument inputs en outputs. Inputs zijn de Shiny inputs die we zo net gedefinieerd hebben en outputs is de Plotly. Vervolgens gaan we deze Plotly grafiek aanmaken. Dat doen we met de render Plotly functie. Het resultaat gaan we stoppen in onze outputs met ID plot. De eerste stap gaat zijn het filteren van onze data op basis van de input van de gebruiker. We gebruiken daarvoor de filterfunctie en we filteren onze date als eerste op de startdatum. Die bevindt zich in het eerste element van de lijst inputs $range. Ten tweede filteren op de einddatum. Die bevindt zich in het tweede element van de lijst inputs $range. En tenslotte filteren we de company op de input $company, de keuze die de gebruiker heeft gemaakt. Vervolgens kunnen we de grafiek aanmaken. Dit is dezelfde grafiek die we in de vorige video hebben getoond. En we geven deze terug als resultaat van deze functie. Het enige wat we nu nog moeten doen is onze applicatie starten. We gebruiken daarvoor de Shiny App functie.
Deze neemt als argumenten het UI-object en het server-object en start voor ons onze applicatie. En zo, onze applicatie is opgestart en werkt. Bedankt om deze video te volgen. Ik hoop dat jullie iets hebben bijgeleerd. Al onze code kan je vinden op onze GitHub. En blijf ook zeker ons videokanaal volgen.